explosief als een handgranaat. Had dit ook maar wel 10 jaar later. Ik heb een ongewoon vermoeden dat het veel te hard gaat. En jij zegt kalm aan, net pas gestart en nu al zo hard stopt deze trein. Langzaam, wie hoog springt valt hard. Maar ik zeg laat gaan, ik zit op een spoor, ik denk er maar door. Ik wil Icarus zijn in alles wat ik doe, maak ik een vliegende star. Ik hou van dansen op slappe koorden. Als ik iets doe wil ik resultaat. Maar momenteel